Albert Heijn en Jumbo. Echt, wat een ongelofelijke losers. Want die had dus sinds een paar jaar die bezwaartdiensten. Die kwamen net meer? Die komen niet meer. Maar oprecht, wanneer de neet het heegst is voor dus oude mensen die gehandicapten, zoals Roelof, die meeste kinderen doen het niet. De gehandicapten weet ik zelfs Roelof. Zo. Nee, maar ik heb vroeger werk ik bij Gerrit van de Kuur, bij de SFV-man in Sint-Anne, en dan vulde ik dat bij. Altijd. Maar juist, maar dit soort dagen, Audible Seal, hij ging juist de dik op, misschien SFV-bak, maar gevaar voor haar eigen leven. Maar mensen moesten niet hebben. En die supermerken, die nemen wel de bestelling op. Bijvoorbeeld, wij gingen gewoon een wekelijkse bestelling, maar gewoon snel in de ruut. Maar en toen is de mos hoe ze komen. En dan krijg je gewoon een mailtje, sorry, doen we niet. Maar ze zijn nog wel sorry. Maar dat is voor hun ik hoor, Oranje. Ja, maar dit is het moment. Oranje. Dit is het moment om die bezwaarservice. Nou, heb je er een keer wat aan om klantenbinding te doen. Maar gevaar voor eigen leven. Om gasten aan. Gevaar voor eigen leven, code oranje. De kerst gewoon 20 rieden door de stad. Maakt het niks uit. Maar ik vind, Maar gewoon een beetje voorzichtig wezen. ik vind het dit moreel gewoon heel slecht.